Ja. Je knikt en je lacht en je lacht en je knikt en je schudt het hoofd en je lacht en je lacht en je haren wapperen in de wind en je knippert met je ogen en je klappert met je tanden, want je oren hebben het koud. Je denkt, ik word oud en je weent, maar je komt het te boven en je lacht. Doch voor je het weet, ween je terug tot je lacht. O tandenpracht, vol paardenkracht, wat heb ik hierop lang gewacht? En je wimpers, ze wuiven, doen het zand op het strand stuiven. Je kijkt me vragend aan, alsof je weten wil, kijk ik jou vragend aan? En plots kom je tot inkeer, want je besluit staat vast, of heb ik het mis? Nee, je besluit staat vast en je schudt met het hoofd en je besluit komt los. Het wordt vloeibaar, ja, zelfs hoorbaar, of zijn we beiden mis? En ben ook ik als een vis in de woestijn, zeggen een tonijn, het pijnlijke resultaat van een misverstand hier op dit strand? En je kijkt verbaasd, beteuterd wel haast, even voel je bedrogen, maar je geeft de moed niet op, een glimlach verschijnt, even doe je een boom na. En dan krijg je het moeilijk, je ogen worden warm en je schrikt ervan. Dit maakt je humoristisch, tot je beseft, zo kan het niet langer. Je onderlip wordt er moe van en vraagt om boven te mogen liggen. Maar je bovenlip lacht inwendig en weet dat ze geschapen werd om daar te blijven. Weer komen de waterlanders voor de dag, dat moest er even uit. Tot je je mond niet langer in de juiste plooi kunt houden. En ja, je lacht, tot het wenen weer van zich laat horen. Gebroken door de smart kijk je weer somber voor je uit. Wat een tranendal. En dan toch weer die glimlach, tot het weer wel smerts geblazen is. Nu krijg je het echt te kwaad. Als een kabeltouw sta je gespannen. Hoe lang kan het hoofd die spanning nog aan? Langer dan ik dacht, want het vuur komt weer naar boven. Levensvuur dat ginnegappend opstijgt. Wel haast uit het niets. Nog even pink je een traan weg en dan barst je weer in schateren uit. Wat je een onbehagelijk gevoel heeft. Nu lijkt de lol wel definitief op. Alhoewel, ik twijfel. Ik denk dat ik toch maar Rutger Hauer voor die rol zal nemen, meneer. Sorry.